Hier komt de naam op. En dan hier gewoon onze info en zo. De papa en mama van... Nu word ik eindelijk eens een keer moeder. Ja, maar ik vind papa vind ik meteen zo confronterend. Hoezo? Ja, voor alle mensen, ook bij mij in de familie. Van... En dat is toch niet zo ver? Ja, dan doen we mappa en pama. Ja. Dat is toch geen Nederlands? Ja, maar dat is wel een leuke benaming voor transgender ouders. Ik vind het gewoon leuk om te zeggen de kleine prins van Ro en Lo. De kleine prins van en dan Ro en Lo? Waarom niet Lo en Ro? Ja, ja, ik denk, Ro en Lo leuker klinkt. Ja, natuurlijk. Oh. Nee, Lo en Ro. Jij, ja. jij mag het babytje dragen, jij Doe mag het. Hem voelen, jij mag hem je baren. Je mag ook wisselen met mij. En wat mag ik? Ik mag naar de winkel gaan rennen met tassen, met boodschappen. Ik mag alles tillen, ik moet kasten in elkaar bouwen, ik moet verven hier. Ik moet alles doen. Het enige wat jij mag doen is alleen... Oh, ik voel hem schoppen. Oeh, oeh.